Welkom bij Koffie en Wol TV. Ik heb die droomenvanger gehaakt. En ik heb hem gemaakt met milkoloren. En hij komt natuurlijk in vele kleuren. Ik heb deze gekozen. Dat vond ik mooi kleurrijk en fris. Maar hij komt ook in mooi blauw of nou ja, met meer rustigere tinten. En ze hebben allemaal een zilveren glitterdraadje meegekregen. Nou, ik heb hem afgewerkt met een randje knalroos van Yarn & Colors Mini Must Have. En ik heb een ring gebruikt van 45 centimeter doorsnee. Als laatste heb ik restjes lint gebruikt in allerlei kleuren om extra bont te maken. Ik heb hem gehaakt met 6 tulpjes in het midden met 3 losse ertussen. Dus elke toer meer je ook 6 tulpjes met 3 losse ertussen. Om te voorkomen dat je een zeshoek krijgt, meer je steeds op een andere plek. En ik ga nu laten zien hoe ik dat gedaan heb. Ik ben begonnen met een magische ring. Die maak ik zo. Er zijn natuurlijk meerdere manieren om hem te maken. Ik kruis hem op mijn wijsvinger langs elkaar heen. Ik steek de naald onderdoor en bovenlangs. Ik pak die achterste draad op. Ik draai hem en ik maak een losse. Dan kan mijn vinger uit die magische ring. Dan haak ik nog een losse erbij voor hoogte voor het eerste tulpje. En ik haak dan 5 stokjes. Dus die beginlossen tellen bij mij niet mee als steek. Nou, ik heb 5 stokjes gehaakt. Ik haal mijn naald uit de lus. Ik steek hem door de lus van het eerste stokje. De lussen. Pak die lus op van het laatste stokje. Trek mijn draad aan. Ik fixeer hem. Dan haak ik 3 lossen. 1. 2, 3. En ik haak zo nog 5 tulpjes, zodat ik in totaal 6 tulpjes heb met ertussen 3 lossen. Nou, ik heb nu 6 tulpjes gehaakt en ik sluit de ring, ik sluit de toer met een halve vaste in de eerste steek. Dan ga ik met een halve vaste naar het boogje toe. En ik haak weer 2 lossen. In de tweede toer haak ik in elk boogje 2 tulpjes en steeds 3 lossen ertussen. Nou, zo haak je in elk boogje dus 2 tulpjes met 3 lossen ertussen. Nou, het laatste tulpje. Nou, en een halve vaste in de eerste. In de eerste steek. Dan de volgende toer gaan we verspringen. Dus hier in dit, in elk boogje zit ook een meerdering. Dan doe ik in de eerste 1 tulpje, in de volgende 2 tulpjes, in die volgende weer 1, weer 2, 1, 2. En zo verspringt hij. En zo ga je steeds op een andere plek meerderen. Maar elke keer hou je er dus wel hetzelfde aantal steken tussen per toer. En het schuift elke keer dan 1 tulpje op. Het patroon vind je terug op de website. Heel veel plezier!